Gewone pas. Mars. Afdeling. Hop. En wie ging het? Ja, hartstikke goed. Echt hoor? Ja, zeker. Blij met de oefening. Ik word eigenlijk heel content. Ik vond dat ze het hartstikke netjes hebben gedaan. Ja. Ja, er zijn altijd verbeterpuntjes en dat zullen ze zelf altijd meer bekritiseren, denk ik. Maar het ging over het algemeen wel goed. Paradepas voorwaarts. Mars. Dit is het dames-exercitiepeloton van de Shuttersbond Eendracht. Een club jong shuttersvrouwen van verschillende verenigingen die uitrijden op de verschillende shuttersfeesten. En dat doen ze het goed volgens de kenners. Zelf denken ze dat het ligt aan de gooie onderlinge bunch. Onderling loopt het veel lekkerder, de gedrevenheid is veel... Is dat zo, hè? Ja, Hoe ligt het dan aan? dat is iets speciaals wat we hebben, ja. Het is iets om jaloers op te zijn. We zijn allemaal van verschillende verenigingen. Sommigen hebben deze uitrijden, deze wedstrijden wel bij eigen vereniging en anderen niet. En we laten denk ik wel zien, zeker op zo'n groot feest wie een Zadelaf en 14 dagen geleden op het OLS, dat samen alles leuker maakt. Ik denk dat we weer ook vrong zijn en goed met één door een deur kennen en vaker oefenen dan gewoon alleen met onze eigen shutterie. Een streng jury beslist uiteindelijk over de uitslag. En die juryleden die zijn onder de indruk. Je kunt merken dat die lui dus echt heel veel repeteren. Er gaat gewoon niets fout. Dit komt normaliter nooit voor. Allemaal negers. Hooguit 1 of 2. Maar ja, bij die vrouw die wordt alles perfect. Ik zie dat je best wel goede uitslagen hoort altijd. Zijn de heren van die vereniging dan niet jaloers, hoor? Stiekem denk ik van wel, maar laat ze dat maar niet houden.